Ja, dat is wel uniek. Zo'n ervaring maak je niet heel veel sneller mee. Maar het is ook een moment dat je even niks uit hoeft te leggen. Dat je even iedereen op ooghoogte kan aankijken. Kijk waar je man staat. Lekker. En dom! Normaal val je sowieso wat meer op en ben je een van de weinigen in de omgeving. Ik kom zelden iemand, zomaar een ander klein iemand tegen in de publieke ruimte, zeg maar. En als je dan opeens met honderden kleine mensen staat, is dat toch wel bijzonder. En bijvoorbeeld mijn ouders, die voelen zich op dat moment eigenlijk heel erg gek, omdat zij van gemiddelde lengte zijn. Het is een groeistoornis, waardoor ik wat kleiner ben, met de afwijking in het kraakbeen. Dus daarin zijn mijn kraakbeen en ook mijn botten wat anders, mijn gewrichten. En dan heb ik een verminderde spierfunctie bij. Dus dan ben ik wat minder snel, minder uithoudingsvermogen. Over het algemeen baal ik er niet heel vaak lichamelijk van dat ik ergens niet bij kan ofzo. Dat vind ik niet heel erg, maar meer de sociale vlakken zijn soms wel ingewikkeld. Toen heb ik 14, 15 jaar, dan heb je er wel moeite mee, omdat het, je zit natuurlijk ook een leeftijd om, je ontwikkelt en dat je dingen moet accepteren. Ja, meestal word je dan toch als laatst gekozen, wat eigenlijk wel heel jammer is, omdat ik altijd wel een van de fanatiekelinnen was. Dus zeker naarmate ik wat ouder werd als kind, worden de verschillen dan wat groter als alle jongens een goede spurt krijgen en wat steviger en sterker worden. Dan gaat het leuke aspect er ook wel een beetje vanaf. Ja, het tempo van de jongens ligt gewoon veel hoger. Ja, ze hebben veel langere benen. Ja, mooi. Marken. En dan is het wel heel erg leuk als je gewoon weer een eerlijk speelveld hebt en opeens wel weer iemand eruit kan rennen of gewoon een eerlijk fysiek duel kan hebben als dat nodig is. Ja, sociaal staat op 1. Dat is wel het ding wat we gaan doen. En als we goud of in ieder geval een medaille pakken, dat zou heel mooi zijn. Ja, mooie baan, hoor. Kijk.